Berg en Dal. Een prachtig gebied om in te recreëren. De heuvels en bossen bieden mogelijkheden volop. Ook voor kinderen is er genoeg te doen. Er is een speelplein, het amusementenpark Tivoli en de basisschool Titus Brandsma. De jongeren vinden Berg en Dal echter saai. Hun leven speelt zich grotendeels in Nijmegen af. Meneer Jaspers is vrijwilliger bij het dorpshuis. Zijn wens voor de buurt is... Ja, dingen organiseren voor de jeugd, dat het aantrekkelijker wordt. In het dorpshuis tref ik het hele bestuur van de Stichting Berg en Dalse Bloei aan. Zij organiseren activiteiten voor alle leeftijdsgroepen. Maar je sprak over jongeren en er is hier voor jongeren inderdaad heel weinig te beleven. Dat kan ik alleen maar beamen. Maar als er iets voor jongeren georganiseerd wordt, blijven ze weg. Nijmegen is te interessant. Hoe kunnen jongeren bij de buurt betrokken worden? Dat is een vraag waar CMW'ers een antwoord op kunnen vinden. Ik zou het wel heel erg leuk vinden als je hier iets voor die doelgroep neer zou zetten. Daar zou ik toch wel heel erg benieuwd naar zijn, moet ik zeggen.